Goedemiddag allemaal. Mijn naam is Anna de Bruikeren en ik lees het gedicht RAL 9010. De schilder noemt het belevingsslijtage. Hij wijst op de hoekjes van de balustrade, het waterige grijs zo afgesleten dat ze het hout eronder tonen. Rond en zacht onder je palm. We nemen graag iets vast, zegt hij. Telkens hetzelfde, zegt hij, telkens op dezelfde plek. Telkens hetzelfde gesprek met de ruimte. Bang voor de duizeling, voor de val. Dat laatste, dat zegt hij niet, dat dacht ik al. Maar plotseling, terwijl hij zijn grondwerf doorroert, zijn kwasten beziet, uitpakt, doorlaat. Jij moet leren om niet raak te willen schieten. Hij heeft het over zijn kleiduiven, zegt hij. Maar ik ben daar niet zo zeker van. Wil jij goed leren jagen, zegt de schilder, zijn overal in gedachten al over zijn schouder op weg naar de baan. Zorg dan dat je leert om los van een roos op te staan. Mis te schieten, zichtlijnen te verliezen. Houd wat kruid in de doos. Nee, dit is geen faalromantiek. Voor je het weet, ben jij zo gewend aan die schietschijf geraakt, papier op cartooneske gestalten, plexiglas aan weerszijden, dat het vlees en bloed van anderen die voor meer dan enkel ons schot bestaan, goddank beschermt. Maar zo werkt het niet, meisje. Niet in het wild. Als we de hulzen vinden, denken we het geweer te hebben gehoord. Bij de spetters onder de mat ruiken we plots weer verf van zoveel jaar terug. We zijn altijd al vertrokken van waar we waren, zodra we ons afvragen, zodra we denken te weten waar we eigenlijk zijn. Dan grijpen we ons vast aan die hoekjes van de balustrade tot ze op zijn, beleefd, rond en zacht, onder je hand. De waarheid is rond en zacht. De waarheid spreekt als hout, beleefd. Bedachtzaam als een glad gestreken, overgeverfde wond. De waarheid is wat we maken, met terugwerkende kracht, bang voor de val. Binnenkort is alles wit. Binnenkort ga ik met mijn schilder mee schieten. Dank u wel.